We zijn vandaag op Bernard Nieuwentij College, waar vandaag de examenuitslagen zijn. En naast mij staat mevrouw Verkerk. Mevrouw Verkerk, wat is uw functie hier binnen Bernard Nieuwentij College? Ik ben de eindexamensecretaris. Oké, dat is een belangrijke taak voor vandaag. En hoe hebben de leerlingen het gedaan hier? Van de 39 zijn er 38 door. Dus eentje die gaat nog een herkansing doen. Oh, die kan nog herkansen? Ja. Oh, wat goed. Ja. En dat weet deze persoon ook al? Ja. En ze maakt goede kansen, dus hopelijk komen we op 100%. En hoe was het vorig jaar? Hoeveel procent hadden jullie toen? Toen hadden we 96%. Dus ook eentje gezakt? Ja, er waren er drie gezakt, maar we hadden meer eindexamenkandidaten. Okay. En hoe gaat het allemaal in zijn werk, zo'n hele examenperiode? Kunt u daar een beetje uitleg over geven? Nou ja, we bereiden ze natuurlijk het hele jaar al voor dat het examen eraan komt. En vooral de laatste paar weken gaan we echt heel flink oefenen met de oude examens. Dus ze echt gewend raken aan de manier van vragen en binnen de tijd afkrijgen. En na de meivakantie begon het feest, zeg maar. En hebben ze allemaal in de gymzaal de tafels neergezet. Ze hebben allemaal een vaste pc. Die ze als schrijfmateriaal mogen gebruiken. Dus er is geen internet, ze kunnen niks opzoeken. Dat heeft als voordeel dat mensen met heel slecht handschrift, dan is het leesbaar. En brieven voor Nederlands en Engels, die kunnen getypt worden, de woorden worden geteld. Ze kunnen het overnieuw doen, hoe vaak ze het maar willen. Dus dat, die faciliteit kunnen we bieden. Ja, en verder wordt er dan nagekeken en wordt het allemaal opgestuurd naar de tweede school die dan ook weer nakijken. Dus heel veel uitwisseling per post, per telefoon. Oké, dus het examen wordt twee keer nagekeken? Ja, wij kijken het na en een school ergens anders in Nederland, die wordt toegewezen. Die kijkt het ook na en dan vindt er overleg tussen de twee vakdocenten plaats. En dan worden de punten vastgesteld. En dan is het wachten op de normering die vandaag dan binnenkwam. Maar dat is best veel werk ook, want dan neem ik aan dat jullie dus van een andere school ook examens krijgen. Ja, wij moeten ook weer nakijken. Dus je hebt dubbele klus. En dan gewoon nog de gewone lessen die nog gewoon doorgaan. Ja, uiteraard. Dus eigenlijk een stressvolle periode voor een leerkracht op het middelbare onderwijs. Ja, best wel een hele stressvolle periode. Maar ja, met zo'n climax als vandaag, daar doe je het voor natuurlijk. Dus maakt weer een hoop goed. Heel hoop goed, ja. En jullie hebben alleen de mensen gebeld die gezakt zijn? Ja. En dat komt tussen een bepaalde tijd? We hebben tussen 1:30 en 2:00 gezegd dat we zouden bellen. En ik heb er uiteindelijk één hoeven mededelen dat ze was gezakt. Twee anderen die zijn geslaagd als ze een vak laten vallen. Bij ons is het zo dat ze allemaal een extra vak hebben. Dus binnen het VMBO moet je 6 vakken echt examen doen. Bij ons hebben ze er in 7 examen gedaan. Wij hebben een beetje een soort truc ingebouwd, omdat ze in de gymzaal op het centraal examen 5,5 gemiddeld moeten scoren. Vergroot je die kans door zo'n extra vak te nemen waar je ook goed in bent. En dat heeft nu aan 2 leerlingen resultaten geleverd dat ze alsnog geslaagd zijn. Want ze hebben ook gekozen ervoor om die vakken te laten vallen. Ja, dus dan haal je weer eentje af en dan kom je toch op het gemiddelde van 5,5. En zijn ze er. En zijn er dan ook, ik weet in mijn examenperiode tijd, waren er verplichte vakken. Is dat nog steeds zo? Ja. Nederlands en Engels is natuurlijk verplicht. En maatschappijleer is verplicht. Daar doen ze geen examen in, maar wel een schoolexamen. En verder wordt natuurlijk over 2 jaar het rekenexamen komt er ook bij. Daar hebben ze nu ook examen in gedaan. Alleen is het nog niet van invloed op het zakken of slagen van een leerling. Maar dat komt er straks ook nog bij. Ja. Nee, dat is, ook dan echt is dat dan gewoon wiskunde of is dat echt apart nog een rekenexamen? Dat is echt een rekenexamen, ja. Dat is echt apart. Dus ook als je geen wiskunde hebt in je pakket, moet je een rekenexamen doen. Ja, precies. Ja. Nou, helemaal geweldig. En wat gaat er nu nog allemaal gebeuren? Vertel. Om 3:00 dan delen we de voorlopige cijferlijsten uit. En kunnen leerlingen aangeven of ze een vak willen herprofileren. Dus een beter cijfer willen halen. En met het gezakte meisje ga ik om de tafel over welk vak zij dan gaat herkansen. En dat is maandag of dinsdag. En wat je zegt, dat herprofileren, dan houden ze in ieder geval hun oude cijfer en ze kunnen het nog verbeteren. Ja, het hoogste cijfer telt dan. Okay. Ja. Dus ze kunnen niet alsnog zakken? Nee. Dat zou het sterk afraden, maar nee, hoogste cijfer telt. Ja. En nou staan hier allemaal al jongeren in de aula. Zijn dat allemaal examenkandidaten? Groot gedeelte wel, ja. Die daar al staan, dat zijn examenleerlingen. Nou, dan gaan we er even naartoe. Ja, is goed. Dankjewel. Heren,
Gefeliciteerd. Dank u wel. Ja? Ja, ga ik even een handje geven. Gefeliciteerd. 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 Echt gefeliciteerd. Goeie cijfers of weet u dat nog niet? Geen idee. Geen idee. Wat, maar wel geslaagd. Niet gebeld, dus geslaagd. Ja. En nu? Wat ga je nu doen? Drinken. Drinken. En feesten? Ja. En vakantie? Ja. Ja? Ja. Ga je nog weg? Ja, naar Londen een paar dagen. Oh, dat is wel helemaal leuk. Hey, wat ga je volgend jaar doen? Applicatiebeheer. Dus. Oké. Okay. Hoop dat het wat wordt. Waar ga je dat doen? In Zaandam, op het regio college. Okay. En dat wel gewoon ook weer fulltime school? Ja. Ja, want je bent natuurlijk nog geen 18. Nee. Joh. Hey, nou, gefeliciteerd. Geniet ervan, hè? Ja, dat is wel heel raar. Gefeliciteerd. Oh, dank u wel. En wat ga jij doen? Deze zomer. Vakantie vieren. Ja. En wat houdt dat in voor jou? Gewoon thuis zitten. En gewoon leuke dingen doen. Ga je ook nog op vakantie zelf? Ik ben al geweest. Oh. Ja. Heb je al even snel gedaan tussen de uitslag door? Ja. Met vrienden of met je familie? Nee, met mijn familie ben ik geweest. Oh, gezellig. Hé, hey, en wat ga je volgend jaar doen? Horeca onderneming. Oké. Okay. Ja. Wat leuk. Waar ga je dat doen? In Amsterdam. En is dat een mbo opleiding? Ja. En zin in? Ja, ik heb er wel zin in. Ja? Ja. En het is ook weer fulltime naar school? En, ja, gewoon weer gewoon weken naar school. Ja, maar nu lekker vakantie vieren. Ja, ja. Nou, geniet ervan. Ja, dank u wel. Nou, dan ga ik nog even naar deze kant. Ja. Nogmaals gefeliciteerd. Ja, dank u wel. En wat nu? Ja, wat nu? Val je nu in een heel groot zwart gat of valt het wel mee? Nee, ik ga nu lekker vakantie vieren. En over een paar maanden begin ik aan mijn nieuwe school. Welke school ga je doen? TIO Hogeschool. Tio. Ja, Sloterdijk. Vertel, wat is dat? Het is hotelmanagement. Wat leuk. Ja, zeker. Maar hogeschool? Nou is dit VMBO? Ja. Dan kan je gelijk door naar de hogeschool? Ja, de MBO. Oh, naar de MBO? Ja. Oké. Okay. Maar het wordt wel hogeschool genoemd. Oh, oké. Okay. Dan kan je daar vanuit ook weer eventueel naar de HBO doorschuiven. Ja. En deze zomer, wat heb je deze zomer nog te doen? Nou, ik ga sowieso met vrienden weg. En ik ga met mijn ouders op vakantie, dus het wordt helemaal top. Leuk. Ja. Ga je heen? Frankrijk. Oh, heerlijk, heerlijk. En wat ga je met die vrienden doen? Gewoon lekker hier in Nederland lekker relaxen. Struinen, feest vieren. Ja, precies. Ja, precies. Helemaal goed. Dat moet je ook doen, hè? Ja, zeker. Ja, gewoon helemaal uit je dak gaan naar je examen. Ja. Hey, zometeen krijg je nog je cijfers? Ja. Denk je dat je nog moet herprofileren? Nee, denk het niet. Nee? Nee. En dan geen zin in. Nee, ga ik ook niet doen. Zijn er mensen die dat wel gaan doen? Vraag me dat af. Weet ik eigenlijk niet. Ik denk het eigenlijk niet. Niemand heeft er nog zin in. Nee, ik kan me voorstellen, als je geslaagd bent, ben je geslaagd. Daarom, ja. Maar ja, goed. Ik weet niet of je voor de vervolgopleiding misschien nog hogere cijfers moet hebben dan je... Nee, want ik ben op zich al aangenomen, dus... Ja, okay. Ja, ik laat want je hebt je, dus, je hebt je ook al moeten inschrijven, en ja. et cetera. En was er een uitlotingsproces? Of, Nee, ik werd gelijk aangenomen. Oh, gelukkig. Dus dat scheelt weer. Ja. Ja, want dat hoor je ook wel veel, hè, dat veel geloot wordt. Ja, zeker, ja. Hey, nou, heel veel plezier deze zomer. Geniet ervan. Is goed. En zo meteen succes met je cijferlijst, maar dat maakt toch niet meer uit. Nee, is goed. Niet meer belangrijk. Nee. Dankjewel. Is goed, geen probleem. Hey, dames en heren, van harte gefeliciteerd nogmaals. Jullie krijgen van mij zo de voorlopige cijferlijst. En Jesse, Niek en Kim wil ik vragen om nog heel eventjes zo meteen te blijven. De rest, jullie kunnen een vak herprofileren. Dat wil zeggen dat je het cijfer kan verbeteren. En als het cijfer de tweede keer lager is dan de eerste keer, dan telt gewoon het hoogste cijfer. Hè? Dus die beslissing moet je zelf nemen. Als je wil herprofileren, wil ik dat het liefste morgen weten. Ja, want ik moet het opgeven. En... het tweede tijdvak is aanstaande maandag en aanstaande dinsdag. En maandag is Nederlands-Engels aardrijkskunde. En op dinsdag de rest van de vakken. En het is allemaal van 2:30 tot 3:30. Dus we hebben met Kim afgesproken dat je aardrijkskunde gaat doen. Dat is dus maandag. En Niek en Jesse misschien Duits, dat is dan op dinsdag.
Ja, dan gaan we de lijsten uitdelen. En... Naast me staat Kim. En Kim, jij bent die enige die moet herren, gelukkig. Toch? Ja, gelukkig je bent, wel. Je bent niet helemaal gezakt. Nee. Hey, en wat, waar is het fout gegaan, weet je het? Ja, bij aardrijkskunde. Die ga ik ook overdoen. En ik moet minimaal 5 halen, dus dat moet wel lukken. Oh, dus je stond al redelijk goed dus. Ja, het ging wel goed, maar ik miste net 1/3 punt. Oeh, net die 3/10. Ja. Maar het gaat wel goed komen. Ja, daar zorgen wij, alle Pim-kijkers. We stralen allemaal. Wanneer moet je? Maandag, hè? Ja. Het is wel heel kort al. Ja, klopt. Maar een hele weekend blokken. Ja. Eén keer knallen nog. Ja, daarom. Hey, en dan gaan we zo meteen vragen of iedereen op het bankje wil gaan zitten. Maar ik vind eigenlijk dat je er gewoon tussen moet gaan zitten. Ja. Want eigenlijk ben je gewoon semi-geslaagd. Ja, daar gaan we gewoon vanuit, toch? Ja. Hey, ik wil je heel dikke hand geven. Dank heel veel succes wensen. Dank maandag. Wel. Maar het gaat helemaal goed komen. 5 dat moet je gaan redden. Ja. Even een weekendje knallen gaat nog. Gaat lukken. Oké, okay, heel veel succes. Dank u wel. Dank je wel. Zijn we er? Zijn we klaar voor?